aan de top staan. Ik vind het heel erg fijn dat mensen het waarderen wat ik doe. En ik waardeer de mensen dat ze naar me toe komen en dat ik naar de mensen toe mag blijven komen. Dus aan de top staan voel ik niet. Ik voel het wel, ik vind het gewoon heerlijk om een vak te kunnen doen en mensen daarmee blij te kunnen maken. Maar je bent nog wel een van de weinige artiesten die wat dat betreft gewoon echt cd's verkoopt en waar mensen voor naar de platenzaak gaan. Ja, gelukkig wel. Dan ben ik de mensen heel erg dankbaar voor dat ze dat nog steeds willen doen. Tegenwoordig heel veel downloads en zo. En ik heb gelukkig nog de fans die zeggen ik wil het fysiek in mijn handen hebben. Dus daar ben ik de mensen echt heel erg dankbaar voor. Het belangrijkste vind ik lekker het land in of de mensen naar me toe halen in het land. En daar je laten zien wat je kunt, zeg ik altijd maar. En daar kun je de mensen ook meenemen in een bepaalde sfeer. En ja, dat vind ik het lekkerst om te doen. Wildkaderfeest voor volgend jaar, de datum al vastgesteld? We zijn, op dit moment hebben we een paar datums staan. Maar we willen het wel een beetje in hetzelfde tijdsbestek houden, zeg maar. Dus ja, ik zou zeggen, hou deze tijd even vrij in je agenda. We zijn nu echt aan het kijken welke evenementen zitten er omheen, welke dingetjes hebben we, zijn we dan al klaar met nieuw materiaal, enzovoorts. Dus, maar zo snel mogelijk kom ik naar buiten met de nieuwe Wildkaderdatum.